De Ruffalo. In het donkere bos was een muisje op pad. Vol zag hem en dacht, lekker hapje is dat. Jij hebt zeker wel honger, kleine muis. Wil je soms wat eten bij mij thuis? Beste vos, normaal zou ik zeggen graag. Maar ik eet bij de Ruffalo vandaag. De Ruffalo? Die ken ik niet. Oh nee, wacht dan maar tot je hem ziet. Slagtanden heeft hij en slijm, vlijmscherpe klauwen en knarsende kaken die alles kauwen. We hebben een afspraak hier in het bos. Oh ja, hij houdt erg van geroosterde vos. Geroosterde vos? Ik moet er vandoor. Tot ziens, kleine muis. Het beste hoor. Ha, lachte de muis. Hij geloofde het zo. Natuurlijk bestaat er geen Ruffalo. De muis liep verder over het pad. El zag hem en dacht, lekker hapje is dat. Jij hebt zeker wel honger, kleine muis. Waarom kom je niet eten op de thee bij mij thuis? Beste El, normaal zou ik zeggen graag, maar ik eet bij de Ruffalo vandaag. De Ruffalo? Die ken ik niet. Oh nee, wacht dan maar tot je hem ziet. Hij heeft iltige knieën, zijn voeten zijn plat. Op de punt van zijn neus zit een gifgroene vrat. Wij hebben een afspraak hier bij de beek. Oh ja, hij houdt heel erg van uilenkeek. Oeh, van uilenkeek zeg je. Oeh, oeh, oeh. Ik moest maar eens naar mijn uilenboom toe. Ha, lachte de muis. Hij geloofde het zo. Natuurlijk bestaat er geen Ruffalo. De muis liep verder over het pad. Slang zag hem en dacht, lekker hapje is dat. Ha, kleine muis, jij bent een leuk beestje. Kom maar naar mijn huis, ik geef juist een feestje. Beste slang, normaal zou ik zeggen graag, maar ik eet bij de Ruffalo vandaag. De Ruffalo, die ken ik niet. Oh nee, wacht maar tot je hem ziet. Hij heeft oranje ogen, een tong zo zwart als drop en paarse stekels van zijn staart tot zijn kop. We hebben een afspraak hier vlakbij. Oh ja, hij houdt erg van slangenpastei. Van slangenpastei? Ik moet nodig naar huis. Ik zie je nog wel. Dag kleine muis. Ha, lachte de muis. Hij geloofde het zo. Natuurlijk bestaat er geen Ruffalo. Oh, wie is dan dit beest met die vlijmscherpe klauwen? De knarsende kaken die alles kauwen. Hij heeft iltige knieën, zijn voeten zijn plat. Op de punt van zijn neus zit een gifgroene vrat. Oranje ogen, een stekel zwart als drop. En paarse stekels van zijn staart tot zijn kop. Moedertje, oh, het is een Ruffalo. Muis, zei de Ruffalo, dat is nog eens fijn. Jij smaakt vast erg lekker, al ben je wat klein. Ho, ho, riep de muis, nu maak je een fout. Ik ben het gevaarlijkste dier van dit woud. En als je soms denkt dat ik sta te liegen, loop dan maar eens mee en je zult ze zien vliegen. Oké, zei de Ruffalo, lopen dan maar. Mij lijkt het sterk, maar misschien is het waar. Ze liepen en liepen. Tot de Ruffalo zei, ik hoor gesis in de bosjes hier vlakbij. Dat is slang, zei de muis. Hé, hey, slang, hallo. Slang wierp een blik op de Ruffalo. Salamanders, zei hij. Tot ziens, beste muis. En haastig glipte hij weg naar zijn huis. Gezien, zei de muis. Hij gaat er vandoor. De Ruffalo zei, merkwaardig hoor. Ze liepen weer door tot de Ruffalo zei, ik hoor oehoe in de bomen vlakbij. Dat is El, zei de muis. Hé El, hallo. El wierp een blik op de Ruffalo. Oeh, hemel, zei hij. Tot ziens, beste muis. En snel als de wind vloog hij naar zijn huis. Gezien, zei de muis, hij gaat er vandoor. De Ruffalo zei, merkwaardig hoor. Ze liepen weer door tot de Ruffalo zei,
Ik hoor voetstappen op het pad vlakbij. Dat is Vos, zei de muis. Hé, hey, Vos, hallo. Vos wierp een blik op de Gruffalo. Oh, nee, riep hij. Tot ziens, beste muis. En razendsnel schoot hij weg in zijn huis. Nou, Gruffalo, heb ik soms overdreven. Elk dier dat mij ziet, rent meteen voor zijn leven. En nu heb ik honger. Ik denk dat ik maar begin met wat... Gruffalo-tataar. Dat wachtte de Gruffalo liever niet af. Hij draaide zich om en verdween op een draf. In het donkere bos zit een muis naast het pad. Hij eet een nootje. Lekker is dat.